Waarom pinnen je nog? Ik leef niet in een hudebertijd. Hou ik graag wat flappen geld in de bossen? Ik had altijd wat cent nood dat hak left. Ik had altijd een wat cent in de boes had het hacket. En dan stiek net mijn rede kop van de kassas. Digitaal doe ik niet doen. Dat doe je net hoor. Nee. Jo, hou graag wat flappen in de bossen? Ik wil weten waar ik sta met geld. En Ja? wat ik betaal die, en wat ik uit jou en wat ik waarom krijg. Ik wil er zelf baas op blijven. Het is toch altijd wel even handig als je een beetje geld in je zak hebt, hè? Hoeft niet altijd te pinnen. Dat vind je toch wel fijn, wat geld in de bossen? Tuurlijk, makkelijk. Als je van de markt gaat of iets. Nou, en dan echt flink wat geld in de bossen? Nee, zeker niet. Gewoon een paar tientjes. Ze wilden het contant heel terug gaan, hoor. Dat was het, hè? Dat maakt het net. Nee, viel dat beter of zo? Tuurlijk. Hij had controle jezelf, toch? Was het controle is. Daar gaat het om. Ik haal je er nou 1000 uit. 1000? Dan kan ik even van jou hier vooruit. Zo. Dat is een rare geworden, hè? Hou je dat dan achter in de bossen? Ja, ja. En dat vind ik mooi, zelf betaal je. Je kent zit weer alles met het pasket waar, maar je pinnen toch nog. Ja, maar dan hak wat liedgeld in de beurs. Hè? Waarom viel dat goed? Zekerder. Wisser. Heb je een protte flappen in de achterbossen vaak? Nog een naam met de wereld, met z'n net een wereld. Ja, maar viel dat lekker? Ja. Je hebt erbij. Ik ben net digitaal, helemaal net. Nou, bij jou het dan zalen uit. Eterij, hè? En nemen niet boodschappen. Nou, en zeg maar, weekend zijn we nu te eten. Maar ik wil al die zakken samen betalen. Je kan ik een briefje verliezen, hè? Dan ben je het kwijt. Ja, maar dat doen we niet. Daar ben ik zelf bij, hè?